Bon. Zo. Een hele, hele goede zondagmorgen, lieve YouTube-kijkers van de Stofjes. Yes. Ik roep heel hard yes. Ik ben niet in het bos geweest. Dat bos lopen, ik denk dat ik daar voorlopig toch maar eventjes een beetje skip. Want, en persoonlijk ben ik eigenlijk niet heel blij mee. Maar goed, ik ben, ja... zoals ik al een paar keer heb aangegeven, ik heb wel last van mijn voeten. En ja, ik ga misschien een beetje in het kopje zitten. Maar goed, ik ben in de gym geweest, lekker gesport. Maar vandaag gaan we weer beginnen met de competitie van het voetballen. En ik ben benieuwd, vandaag de opening tegen een promovendus. Nemelaar, ben benieuwd. Ik had gisteren een klein feestje. Ik heb wel het verstaan één heel biertje op. En de rest gewoon lekker rustig aangedaan. Nou, ik moest ook in de auto rijden, dus hebben we maar eventjes aangehouden. Om dan niet te gaan drinken. Althans, niet meer. Zoveel. Dus, dat was... dat was gisteravond. Nou, afgelopen week. Weer een beetje thuis geweest, natuurlijk. De laatste week van de vakantie. Maandag weer beginnen. Morgen. Jee. Oh man. Het is wat. Nee, op zich ben ik wel blij om weer te beginnen. Denk ik ook dat het alleen maar weer beter is voor de gezondheid. Gewoon lekker de hele dag bezig zijn. Niet iedere keer gaan denken van. Misschien kunnen we dan weer eten, of dat we eten. Nee, niet meer zoveel snacken tussendoor. Kunnen we dan houden, dan pakken jullie eraf. Want, we stonden het even op twee schalen, had ik beter niet kunnen doen. Dat was van 0 naar zeg maar 100 ongeveer in 1 seconde. Dus wel super snel. Maar voor de rest. Ik voel me wel prettig. Hoe dan ook. Natuurlijk zijn er een aantal dingetjes die thuis zijn. En dat gaat niet zomaar weg. Maar het gevoel dat je gewoon lekker met het sporten weer bezig bent. Met het voetballen weer. Dat je dan de dinsdag en de donderdag en de zondag gewoon even je ding kan doen. Het werken wat dan weer gaat beginnen. Zal ook niet helemaal zonder slag of stoot zijn. Want ik heb gisteren. Ben ik de werkbus bezig ophalen en geladen voor morgen. Nou, er stond een flinke bult werk te wachten. Dus ik ben echt benieuwd hoe dat gaat lopen. Daar ben ik echt benieuwd naar. Maar goed, we zullen het wel zien. Vorige week maandag. En dat is natuurlijk morgenavond weer de voetbaltrainer. Natuurlijk wisten we dat er opgenomen zou worden bij Ton. Ton Kostman was vorig jaar natuurlijk gevolgd door een Veronica-programma. Daar hebben we aan meegedaan. En natuurlijk, je weet dat ze filmen, maar je weet niet wat ze dan uiteindelijk laten zien van die film. Of van wat ze hebben opgenomen. Dat is altijd maar de vraag. En ook maar de vraag in hoeverre dat je dan zelf of andere teamgenoten dan in beeld komen. Nou, ja, het is gewoon leuk. Dan zit je dat te kijken en dan zie je op een gegeven moment jezelf. En dan krijg je in een keer van diverse mensen krijg je in een keer apps binnen van hey, ik zie je op televisie. Dat is gewoon leuk. Dat is gewoon lachen. Dus, maar het programma is ook wel. Het is met een humoristische slag. En er wordt een inzicht gegeven in 5 of 6 trainers, amateur trainers van diverse niveaus. En ik vind het wel lachen. Ik vind het wel leuk. Dus, maar het is wel. Wat dan, zeg nogmaals, wat dan het mooie is dat je het dan.
dat je het dan ziet, dat je jezelf terug ziet en dan zit je op de bank en dan hoor je denk ik, en dan kijk op de telefoon en dan heb je binnen, hé, ik heb jou gezien op televisie. Ja, nou, dan moet je wel even uitleggen en dat dus. Maar ja, dat is gewoon leuk. Ik vind het wel grappig. Dus, maar goed, zoals jullie nu zien, ben ik ook alweer thuis aangekomen. Dus ga ik mijn auto parkeren. En dan gaan we de spullen pakken. Dan gaan we lekker douchen. En dan gaan we ons klaarmaken voor vandaag. Voor een rondje voetbal. Dus, dan zeg ik bij deze. Even een duimpje omhoog. Even abonneer op de kanaal. En ja, dan gaan we dit seizoen een beetje kletsen. Hoppakee. Wat ik ook ga proberen, maar zeg, dat heb ik al eerder gezegd. Ik ga ook proberen om te kijken of dat ik wat andere vlogs weer erop kan zetten. Een keertje met motorrijden of wat ik al heb gedaan met de Efteling. Op een of andere manier wil ik dat toch weer een beetje gaan oppakken. Alleen al minder uitgebreid dan wat ik voor 2 jaar terug ongeveer gedaan heb. Dat ik om de 2-3 weken gewoon al een nieuwe vlog erop had zitten. Een langere vlog. Dat moet ik gewoon kijken. Ik bedoel, ik wil er iets meer gaan doen weer. En dit blijft natuurlijk ook bestaan. Dus goed. Dan zeg ik tot de volgende keer. Dan ga ik afsluiten. Ik zeg nogmaals even duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal. En tot de volgende keer. Ik zeg tjoe.